Maar ja, je bent een pad van de Overstedenroute ontvangen. Waarom doe je dat? Nou ja, voor calamiteiten heen te gaan en lekker banden te voorkomen. En die toestanden meer. Dat is dan zo. Ja, een aardig stukje van de route, of net? Nou, dat valt mooi, dit stukje. 90 kilometer, dus dat moet het kennen. Nou, Hoe lang doe je er, hoor? maar dat weet ik zelf niet eens. Je wordt de hele dag uit denk ik en dan morgen hier nog even. Dan is het wel klaar. Maakt het dat nou echt wat uit als je een lekker band denkt? Ja, ik weet het net, maar zo wel graag. En dat is een beetje promotie voor de gemeente, denk ik. Doe je dit al eerder? Nou ja, dit hier voor het eerst in Zuidwesthoeken. Van hen hier snits en in Brits. Dus dat wordt een steekje, maar ja, nog heb ik dit erbij. Dat juist dat ik skettens dient, en arm, camshot. En dan dus ik aan deze kant even. En dit is het laatste hoekje? Dit is het laatste hoekje hier. Dan waar ik hem nog en we hebben de balsen. De route leidt er dan ik een beetje creërs bij, no? Nou, daarom. Dan hebben we de preek horen, maar, maar dat, dan is het wel netjes. Het is toch eventjes op Pinksterman het visitekaartje van de gemeente, hè? Nou, dan hopen we het al. Ik hoop dat ze tevreden zijn. Zit er dan heel Sandai alleen nog in de cabine? Ja, maar ik heb muziek bij me. dat scheelt. Dat verveelt jou nooit? Nee, het is mijn werk en het is mijn hobby.